En ons het toen saam met Dandre toere. En ons nou 'n toer gevat na die Namibië. Hier is nog in die peren nog bezig om nog met die vertrekpunt. En de leren, ons is 8 ouders samen drie. Hij en ik, maar je zit nu bij opa rapport geweest. En oma en opa en hulle toe baie gelukkig met haar, want sy toe geslaag. Hier zit hem Johnny nou. Daar zijn die 16 Jankies als kleindochter. En hier is de Jankies. Hulle sal ons gaan 12 nou, maar is dit tipiese haas. Ja, hoekie, dit is mijn husband, sister. Is dit anders? Ja, Damon. Zijn die Damon so lang? Hoe is het? Dit is mijn Andrews. Hij is ook een toerleier geweest van die groep. Hij is zijn vrouw Brenda. En hier gaan ons nu af. Dat is nu x-jaar waar hij zit met zijn small. En daar is ons met die pad af Klein Drakensberg road. Ons gaan nou daar bij Shoprite voorbij rijden. Is op daar zien we is op de oorkant van die pad, aan de rechterkant. En daar is nou naar Shoprite kant toe. Daar is Sperenberg baie prachtig aan die achterkant. Shoprite. Dat is die plek waar ons in de shopping doen. Die week en zo aan. Oké, hier het ons nog gekomen tot de Portable. Dat is de eerste stop. Wat we gestopt hebben bij Portable. En daar hadden we nog een beetje plaatsen leeg gemaakt. En die wat iets gekoopt had voor die pad, voor het drankje. En dat was niet nodig, maar ons het alles gehad. En daar is die leer nu bezig. Ons beweeg weer terug naar die motor toe. Die hier motor naar de komen, dat kan je zien. Ons is streng op naar de toe. En nog een laatste beetje geraadschap vormen. Daar bij die punt, als we zo weer bij Portable. Ik stel niet wat door die daar, als we nu bij. Klaver. Ons is daar bij Klaver. En hadden we ook weer een beetje span, dat losgemaakt. Hij is nog dezelfde dag. In de haven hebben we dus toch bij Springbok in aangekomen, waar ons die nacht oorgeslapen. Dat is nou de eerste dag, die 11e december geweest. Hij is oorgeslapen. En aan daar, dus heb ik daar geëerd, sappen geëerd. In de volgende ochtend zullen we daar vanaf vertrek, dus door die 12e, zullen we vertrek van Springbok in. Dan gaan we voor de grens toe. Hier is we bezig aan die restaurant. We zijn bezig om daar voor zelf die rechten te eten. Daarvoor gaan we hier eten. En dan gaan ze tegen de huis over vertrek. Eerst inspanning op zo'n dorp, gewoon zo'n vindige draai maken. En dan zullen we daarvan naar vertrek naar die volgende punt toe. Ik moet zeggen, die kost is jaarlijk mensen. Die kost is lekker. Want buiten is lekker geweest. Je kan kiezen wat je wil hier. En het is niet die beste man. En je kan je menu gebruiken, je iets anders bestellen. En je kan je drinks bestellen, je koeldrank bestellen, je wat ook je wil, je kan je bestellen daar, dan kan je. Dat was warm geweest. In die peer het ons nog was toegemaakt met koppers of zoiets, maar daar is het niet warm geweest. Hij is die aand geweest, de eerste dag zijn aand. En dit is beweeg naar slaapplekken toe, naar slaapkamers.
En daar kan je zien, het is nu die volgende ochtend geweest. Dat het daar was. En van die bijtafel was het tot daar vanaf het pad gevat, is spring in. En daar vanaf toe het het nu verder beweeg. Dat is nou die uitzicht wat je ziet van die restaurant af, oor naar die hoofdroute toe. Dat is nou voor op die stoep. En hier is Janiele bezig met ontbijt. Haas is nou een Johnny in Hankati. Of je nou beter ken is een priester bij ons kerk. En dit is waar die mensen zelf gejaagd doen bij tafels. Maar het is goed daar. Was het lekker voor ons gewoon bij het geniet daar. En daar was hij, die organiseerde daar weer bezig met het volgende. Oor een nachtplek daar weer voorstellen. Ja, is hij bezig. Dat was nog mei. Dat was nog mei ochtendeten geweest wat ik daar voor mezelf gevat heb. En daar zit die priester met zijn vrouw. Dat is een zaal daar, een kerkje daar en een sprong bij zijn volgende ochtend geweest. En daar vat ons nu het pad naar de grenzenkant toe. Hoe is het nou bij Aggeneys? Dat was de Aggeneys geweest. Je moet willen zien, mensen, die plekje was voor jou. Hij gaat niks aan. Huh? Er is niks. Het was nou lang al bij de bodem geweest. Wat denk je? Je bent die gele hekjes. Oké. Hier recht. Hier is ons nu op die grens. Dat is nu de grens van Zuid-Afrika geweest. Die plek is vrek warm. Wat gaat ons nog eerst stop gaan voor iets aan te eten? Ja, Right mensen, jullie zijn nog in Namibië. Ambtelijk. nee, geen mensen naar mij, hè? Is die? Hij is jou. Nou, wie je nou voor dat gaf je jou dan? Ik nou kinderen voor tijd. Mensen naar mij, Jezus. Stel, dan gaan we naar Uri, Oranje rivier. Ik was een beetje te vinden geweest, we gaan naar Uri, Oranje rivier. Private. Brenda, waar is hij nou? Brenda, waar is hij nou? Kom eens op. Ja, ook zo zijn ze. Het is nu binnen in Namibië, mensen. Binnen in Namibië. Het is nu uit Zuid-Afrikaans. Het is nu bij een Keetmanshoop aangekomen waar ons nu bij de Canyon Hotel thuis gegaan het. Hij is de tweede dag. Het was een Canyon Hotel thuis gegaan het. En die hotel is een Keetmanshoop. Het eerste groot dorp wat ons gekryt van is oor die grens gekomen. Daar staan lekker winkels, ons het daar begin shopping, ons het ons Rika's kaarte, daar gaan Rika. En daarvan hebben we weer verder getrek naar Marienthal toe. Daar zijn we bezig in Keetmanshoop zijn restaurant. En ons hebben daar zelf mag je een beetje voor te proppen, zo lekker geniet. Ik sê vir hulle, hulle ontvangs maar baie saamlik, dit is baie goed ontvang, dit is baie vriendelik. Ja, dat is nog goed doen. Ja. By ander mense is altyd styf met so, maar ek sê vir hulle ontvangs is baie goed gedoen.
asap ook niet. Ik zie dat ook gebruikt. En deze mannen zijn het dus wat. Meer te genieten zelf. Hij is niet bij wat ik en Jan niet geslapen. Hij was vertrek geweest. Hij is in de kamer met die tv en de voorkamer gedeelte wat was geslapen. En dat is nu mijn bed. Stil, ja. En daar is die hotel zijn naam binnen. In die voorportaal, de Kenny Hotel. Dat was nu eindelijk zoals na aan die keerse tijd, zo die mensen allemaal nou bij die tijd. Het was allemaal nou oor wat die kom sien net keersboompjes en trimmings en zo van keersfeest. Hy keersgevoel wat daar thuis was. Hy is in die voorportaal uit naar die eerste kant toe. En dit is nou souvenirs wat hulle aanhou daar in die plek. Om nou wat jy kan koop. Hy was in die gang geweest. En daar is het hier vanaf was het pad naar Marienthal. Hij was natuurlijk vertrekt naar de noord. Hij is niet zo mooi. Als je stop krijgt. Hij morgen zit weer, pas waar die morgen is een trend zo. Nog iets 100 meter van het jaar. Alles is daar niet. Als je hangerij, als je stop krijgt, daar is klikse. Alles is daar. Als je plek wat we zoals gevonden gaan. Hij gaat en als je dan zo gaat water op de school, water gekoopt. Hier is ons vorige Rika, om nou weer verbinding te krijgen met Zuid-Afrika en met Namibië. Ja, zo een pad verder vorentoe. Nou is het op pad naar Marienthal toe. Zo verder gereden, zo dorre rijdt die plek gelijk. En terug, ik kan het zien is terug. Hier en daar heb je een boekje gekregen. Of een dier of iets. Ook daar is met Marienthal gekomen. En daar is nu weer overgeslagen. Hij is de derde dag. Dus nu daar in Marienthal gekomen. Heb je gerust? Nee, ik ga later. Ik heb een nachtrust. Gaan we? Ja, ik zit ja niet naar de ja. Dan gaan we toch niet. Het is niet die familie, man. Ik ben toch ook niet. En daar is van die, je kan zien dat die plekken binnen, elke plek ligt te verschillend. En daar is het bij die voorportaal. Je stel niet bij die voorportaal, dat is nog steeds bij die plek. Je kan tot 40, kan die krijgen daar, je ziet, alles is daar. Alle toebehoren is daar. Office en socks. Moet ben je dan niet. Lo in, wat is dat?
En sien door die boontjies op die tafel, die decorasie wat hulle opsit, dis soos tipe Kersboontjies en hy net om my gevoel te kan kry, Kersgevoel te kan kry. Het is prachtig. Ik moet zeggen, die rondabel effect wat die mensen maken om voor je te kan eigen gevoel te kan krijgen. Je voelt in een tijd, je voelt in een wildernis, als je in die type rondabels kijkt en zo wat daar gebouwd was. Was dit iets mooi geweest mensen. En elke hotel heeft verschillende de manieren hoe het ding opmaakt, die plek opmaakt. En het is niet mooi hoe het gedaan was. Als je die vakmanschap wat daar gebruikt is, is niet iets van een andere aard. En dan zijn we weer verder weg van haar die plek af. Daar ben je maar in Tang, vertrekken we nu weer verder naar het volgende plek toe. Daar is het nog streng op pad Windhoek toe. En oorlog die komt langs die pad krijg je politie, beveiliging. Daar is weermacht, de leden betrokken, daar is allemaal is daar betrokken. So. Het is niet zo bij ons wat je maakt, die voelen. Voordat je dus eerst bij je Rehoboth aangegaan. En daar ook een draadje gereden, die plek het bij veranderd. Verleden keer dus daar komen ze één garage, één of twee garage, daar is nog bij gekomen. En daar hadden ze een beetje vertoefd en daar vanaf weer voorgemaakt, brand ook aangevuld. En tussen de avond en verder weer. Als je hoort wat je welkom to Rehoboth. En iedere keer leren gaan dat gewoon een paar foto's nemen. Zodat je ook een gevoel kan krijgen die bewijzen je dat een Rehoboth of een Windhoek of zwaar geweest laat doen. Van andere mensen die aanwezig ons was hier geweest. En vandaag heeft ons nu weer die pad verder gevat. Die plek het uitgebrengt mensen. Rehoboth was laatst is zo groot, is nu bij je groot uitgebrengt. En die is zo pad van die toe verzelf, die paar jaar later, zoals nader kom ik door in die stad. Die paar jaar later verdubbeld, wat laatst is zo was hij. Want ons was in 2016 laatst daar en nu is 2024 so die paar jaar was hij daar geweest. Hij hield hem aan die paar jaar weg. In die voorkant is een plek, een punt waar die politie weer ook is, wat je op kaarten moet wijzen, paspoorten op die driver moet wijzen zo en zo. En daarvan het ons terug ingereden toe, maar ons kan zien dat was geen probleem, dat was geen probleem. Ons het veilig gereden en ons het niet één ongeluk gekregen, niet zo en toen ook weer terug. Het is gereden en het was niet eenmaal goed geweest. En hier is ons weer pad naar ons volgende hotel toe, waar ze Slavisie Mall in Windhoek. Mensen shopping hier binnen woning weer in het dorp en ons shopping in die mall en hier vanaf ga ik eerst stop. Daar gaan het verder voor die volgende video.